Ben je blij dat Jo Heit er deze manier toch bij is in het museum? Ja, dat vind ik heel fijn. Ja. Hij is een van de oprichters, dus dan mag hij hier ook zijn. En ja, dat doet me goed. Ja. Jullie zijn in het andere museum van Oldtimer tot Kant. Dus het is opgericht uit de privécollectie van mijn beide ouders. Mijn vader die was elektrotechnicus. Moeders die geeft haar hele leven lang al handwerkles en ook heel veel verzameld. Wat wel bijzonder is aan ons museum, is dat het begonnen is met een Friese oldtimer. Dat is deze auto, Singer, uit 1934. En deze is geweest van een Friese bakker, bakker Abma uit Schaarne-Goutem. En wij zijn de tweede eigenaar. En waarom vond Jo Heit deze auto zo mooi? Nou, hij is altijd bedrijfsdirecteur geweest van een groot energieconcern. Hij was eigenlijk elektrotechnicus en daarom vond hij het zo leuk om met die auto's bezig te zijn. Om er lekker zelf aan te sleutelen. Hallo. Goedemiddag. Ik ben momenteel aan het kantklossen op dit kussen. En dit is een Italiaans patroon. Wat een gepriegel. Ja, dat zegt altijd iedereen. Maar dat is niet zo. Kijk, je werkt slechts met 4 klosjes. En dan is het kruisen, draaien, kruisen. Dat alles. Al deze kanten die jullie hier zien, zijn gemaakt met kruisen, draaien, kruisen. Maar Jo maakt je dus nou zelf kant, wat vervolgens ik weer in het museum komt. Ja, meeste dingen wel. Dit is denk ik de meest bijzondere van onze verzameling, de Baker Queen Victoria uit 1907. En dit is de oudste nog rijdende elektrische auto ter wereld. Staat hier in Leeuwarden. Hij is speciaal voor vrouwen gemaakt. Men achtte dat het voor vrouwen veiliger zou zijn om met een elektrische auto te rijden dan met een auto die ze moesten aanslingeren. En daarom draagt hij ook de naam de Queen Victoria. Dus wij denken dat wij zo modern bezig zijn, maar hoe oud is deze elektrische auto? 1907. Dus meer dan 100 jaar oud. Ja. Jo Heit leeft net meer. Dat klopt. Hey Jo, dezezelfde passie? Minder voor de techniek. Ik vind vooral de historie van de auto's heel interessant. En kijk, je moet je zo indenken, veel van de verzamelingen in het museum zijn tijdens onze familievakanties bij elkaar gekomen. Mijn vader die had de gewoonte om ongeveer een auto per jaar af te ronden. Wanneer zo'n auto dan af was, dan moesten we er natuurlijk ook een stukje mee rijden. En ja, je kan je ook indenken, als zo'n auto dan ergens lokaal rondreed, dan kreeg je natuurlijk enorm veel bekijks. Mensen die naar je toe kwamen, die zeiden van nou, wij kennen daar ook nog wel iemand die zo'n auto heeft. En mijn vader die had de nare gewoonte dat het niet uitmaakte wat we dan op zo'n dag gepland hadden. Als hij ergens een handelaartje kon vinden, dan moesten en zouden we daar naar heen. En nou ja, goed, dan vonden we wel weer wat. Of iets voor de auto's, of iets op het gebied van mijn hobby. En mijn hobby, die kantjes, die kon je altijd makkelijker meenemen dan dat mijn man weer een auto mee moest nemen, bij wijze van spreken. Dat past het wat makkelijker in de boezem. Ja, dat kon zo altijd mee. En zo geschiedde het dan ook vaak dat pa dan met een grote glimlach op zijn gezicht naar voren kwam lopen omdat hij een nieuwe auto had gekocht. En moeders met een grote glimlach op haar gezicht het antiekwinkeltje uitkwam omdat ze 2 boodschappentassen vol met handwerkspullen had gekocht.